Nou, ik ben Pieter. Ik heb het geluk dat ik hier woon, samen met JC. Vorig jaar waren we tijdens een fietstocht bij een openluchttheater. En al fietsend naar huis zei ik tegen JC, goh, dat zou ik ook willen, een cultuurtuin. Toen hebben we eigenlijk meteen besloten dat we dat gingen doen. En al heel snel zijn we begonnen met hier de tuin in te richten om het geschikt te maken voor als cultuurtuin. Nou, mijn rol daarin is vooral alles wat met machines te maken heeft. Dus het maaien, het snoeien, het frezen, het spitten, het planten, de groentetuin bijhouden waar bijvoorbeeld aardbeien staan om ijs te maken of jam of slime met iedereen die hier komt. Ik ben José Lenders, samen met Pieter, de initiatiefneemster van de cultuurtuin Pelen Maas. Ik ben opgegroeid op een kampeerboerderij en daar heb ik geleerd hoe leuk het is om als kind allerlei dingen te doen die uit je comfortzone gaan. Waar je gewoon je creativiteit kunt ontwikkelen. Er waren altijd groepen bij ons thuis op de boerderij en wij werden als kind van de boer meegenomen. En daar heb ik zoveel profijt van gehad dat het eigenlijk heel erg logisch is dat we nu wat meer tijd krijgen en nog een hele leuke plek hebben om dat te organiseren. Om dat ook aan mensen aan te bieden, om diezelfde ervaringen op te doen. Het kind zijn is denk ik heel erg belangrijk om gelukkig te zijn en te blijven. En dat willen we hier op allerlei manieren laten doen. Met mijn schommel, met mijn trampoline. Ook als volwassene is het gewoon super leuk om dat te doen. En er zijn heel veel dingen die je nog nooit gedaan hebt en die kun je hier gaan uitproberen. Ik ben Simone Loze en ik hoor bij het kerngroepje van de cultuurtuin Pelen Maas. Dat houdt in dat ik al vanaf begin af aan betrokken ben bij het opstellen en opzetten van deze cultuurtuin. Hallo, ik ben Heidi Jacobs. Ik hoor hier ook bij de kerngroep van de cultuurtuin. Ja, ik was direct ontzettend enthousiast, want ik merk dat hier kun je allerlei creatieve ideeën kwijt. Je kan lekker mee helpen. Ja, en wat voor mij heel leuk was, ik wilde al heel lang graag poppenkast spelen voor kinderen. En het was heel toevallig dat er iemand, Marij, die een hele grote poppenkast heeft geknutseld en hele mooie poppen heeft gesneden uit hout, marionetten. Zij zocht iemand met wie ze samen iets kon opstarten. En dat mag ik hier nu onder andere doen. Dus een heerlijke plek. Het leuk dat het iedere keer iets heel anders is. En wat ik ook heel fijn vind, er moet niks. Alles mag. Lekker rustig aan. En wij doen mee met Groeikracht omdat we nog heel erg groeiende zijn. En daarin is ook nog wel een beetje zoekende in hoe kunnen we sommige dingen goed neerzetten. Hoe kunnen we mensen aantrekken. En dan niet alleen voor de activiteiten die wij hier in de cultuurtuin doen als deelnemers. Maar ook zijn er misschien mensen die zelf creatieve ideeën hebben. Zijn er misschien mensen die graag als vrijwilliger mee zouden willen doen. Want het is een hele grote tuin. Er zit veel onderhoud bij. Dus we vinden het vooral heel erg leuk om te kijken hoe kunnen we mensen aantrekken. Hoe kunnen we ons stevig neerzetten. Zodat we er hier ook echt een duurzaam project van kunnen maken.